de heer Martin Atencio. Hij is voorzitter van de Algemene Belangenorganisatie Suriname. En met hem gaan we het hebben over het domeingrondproblematiek in Suriname. En tevens een ontruiming die niet zo lang terug heeft plaatsgevonden. Meneer Atencio, laten we beginnen met de kwestie van de ontruiming. Wat kunt u ons daarover vertellen? Oké, goeiedag kijkers en luisteraars. Als ik dit even mag weghalen, want anders horen jullie me niet. De vraag conform de ontruiming die jongsleden plaatsvond op Gersvleet, is in feite nu nijpend. Ja, het geniet een acute oplossing. En daarvoor had ik als voorzitter dan opgetreden. En je ziet het, mensenrechten schendingen zijn gepleegd. Sabi, maar laat ik het nu zo in het Niger-Engels zeggen, ja, in het Surinaams, zodat iedereen het verstaat, ja. De man purus malik dagu nanga agu. Uit een presi, pede man bij 20 jaar lang agba. En dat je acties er af, maar zijn het geen occupanten, dan mij ook tegen je ansani, if ons makona unu nanga woord dat die occupanten toch, dat umsheng lek daadwerkelijke brada nanga sa in wan konresanitin 600.000 smilibi. Dat is een bigi 10.000 maal moro Nederland. Sana bigi moro Guyana serefitu moro Frans Guyana. Isabi, dat we tak about occupanten nanga krakers. Maar terugkomend naar ontruiming voor de familie Watson, jongsleden, ja, dat is recent, dan mi wan tegi tak desmano occupanten. Desma diende aanvraag sedert 1995. En mina was mathemataki, mi loop bewijs. Want mensen moet jou later niet komen zeggen, je hebt de klok horen luiden en wie niet waar de kliepel hangt. Maar volgens mij sorry a bewijs, mek ade duidelijk dat de Algemene Belangenorganisatie hij handelt conform wetgeving. En if we tak grondtori problema, dat we hebben over a decreet uitgifte domeingrond. De Maikar Landhervormingsdecreet, we kennen dat zo L2, ja, Staatsblad 1982 nummer 11. If we talk about one iets leggen af if je tron ambtsdrager, dan praat je over de grondwet van de Republiek Suriname. Petja schrijft duidelijk dat je een eed aflegt en je zweert het volk niet te manipuleren, geen giften te gaan nemen, het volk dan te vertrouwen en het volk het vertrouwen te geven dat de potje drapen en je doet de roko. Je tak denktaal aan een regeringtaal of partijtaal. Dat je hebt wantrouwen baka, te de man tak about, like van mij tegik ba, de man purusma, mishandelsma, bedrijfsma, like agu nga dagu. Terwijl umoto uit ma. Sabi uno vader uit een bong, dat je streep een zwak begaafde, bejaarde vrouw, tapatoko-toko, en dat je boeien nog erbij. Permitak altijd, if midden in de buurt, dat president smara. Ongeacht wis as manegeers me, maar dat je neemeki, dat praten over de universele verklaringen van de rechten van de mens. Dus we zien duidelijk dat een organisatie hij handelt conform artikelen voor wetgevingen. Ano minanga yu meki? Wetgevingen meki, wetgevers zijn meki. En de man respectering. Ja? A rechterlijke macht. A wetgevende macht en a uitvoerende macht. De man respecteert de sandisi. Maar kom terug, oké. En als we ook praten over kinderen, def mi tegi tak je ontruim pep chinengre de. Of kom no tak chinengre dal de mo tak duidelijk nengre. Ja? Maar pep chinde, ongeacht welk ras, dan heb je ook het kinderverdrag voor de rechten van het kind in het kort. En drapek ba if you put one china strati. Die mag sabi conform aan wetgeving aan de strafbaar. Te meer Suriname teken een verdrag naar OAS. Dat de man on vergiti. En if je pleegt mensenrechten schending, pe apching no mag ervaren aan dat die, ja, dat ben je niet goed wees. Maar goed, terugkomende naar de familie Watson, permite je dat de mannen occupeer. Wat dat duidelijk, ja, Luku. We begin 1995. Je ziet hier een LAD-nummer.
een LAD strookje. Ja, de man doet aanvraag. De man pay landmeter. Want je betaalt voor een landmeter om een figuratieve kaart te maken. En zo ziet een figuratieve kaart eruit. Ja, in 1995, de man dan wachtie. Ja, de man dan wachtie. En in een wachtie voor de man hier niks. Dus dat zijn ze weer gegaan in 2011. In 2011, of sorry, correctie, 95, 2004. Ja, 2004, de man go, dat de man zei, de man herregistreer. In 2004, je go 2011, de man herregistreer baga. In 2011, de kies 25 april 2012, de man tankt op herregistratie. En dit is nou samen wat tegen mensen. Men heeft niet geoccupeerd toch? Men heeft de procedures nageleefd. Dit is een criteria zou een grondaanvrager moest doen. Dit is een procedure. En lek van mij tegen ik ba landhervormingsdecreet ego om grondtori. Dat luku, user kan me qua calculatie. 1995, 2004, 2011, 2012, tering. Terwijl in een landhervormingsdecreet, ja, artikel 6, lid 4 in Lukenja, van de wijze waarop domeingrond moet worden aangevraagd en de procedure die daarna moet worden gevolgd. Is ja procedure? Het is gevolgd. In artikel 6, lid 4, schrijft duidelijk, iedere aanvrager van grond ontvangt binnen 6 maanden nadat zijn aanvraag bij het ministerie is binnengekomen, per brief bericht van de ontvangst van zijn aanvraag met vermelding van de termijn waarbinnen mogelijk een eindbeslissing op het verzoek zal worden gegeven. Dus kan de minomatak Nederlands zo boem, if ma vindt tak minomatak Nederlands, maar me verstaan Nederlands. En ja, zo schrijft duidelijk, de you ego vraag wan grond aan, dat binnen 6 maanden. Een ministerie moest zijn een briefje geven if de man op bezwaren, if de man go a verzoekschrift aan, ja toch? En zij is no de, user heeft tegen me no. Dat va je de man occupant, dat tegelijkertijd, te met dat de mij schoemel, spandiensten uit de verleen, in een instantie, dat lukuja. Dat praten over familie Watson. Dat in 2017, luka hypothecaire uittreksel. Hypothecaire uittreksel je vindt nachlis. 2017, 16 januari. Dat was zeker mevrouw Cynthia Marina Weiders uit Kies Agrong. You accuse yourself of no pego if nasrana itang ete of niet, if ikumbate no berja. If a wet no taki, sa imus do en fa amus konderui. Dus in plaats van wet egi, dis ei konderui. Dan lukote asmau veneno. 25 juli 2005. Wanjari, baka at alas aanvraag voor 2004 voor vorige familie. Wanjari, baka a tweede, ja toch, want het was 1995 naar 2004. Wanjari, dat is mo kiseno. Iji? Dat imluko, a hypothecaire uittreksel voor 16 januari 2017. Maar a procedure no big bite. Dat zelfs maar die zie. Char a familie Watson go visgerecht. Familie Watson no peking ook toe. Ja toch, en dat was in 2017. Hou me ten goede geschieden. Ja. Familie Watson no de achter ook toe. Na familie Watson go tap hoger beroep. Pe a rechter schreef het a briefie, want no de a briefie dena afkati. Want unu e onferm usre voor a familie dati, dus a briefie dena afkati no de. Ja, unu taki juridische stappen moet worden dan vervolgd. A rechter schreef het tak ontruimen moest de moest stop. No asma, mijn familie Watson heeft de voordeel gekregen van de rechterlijke macht. Krutubakra schreef hij, Krutubakra taki. Ja toch? Maar in 2016, dat lukuja, die mevrouw die si Weiders, Silasi, moto uit de picture,
Na plotseling de si minister, meneer Ivan Christian Fernald. En alaman sab sumana meneer Ivan Christian Fernald. Amana ex-minister voor defensie. Da lukuja, minister ex-minister, finitap September 2005. Asem Jari Verwijders. Asem jari verwijders. Dus ano toegro, ano dubbel gronduitgifte vinden drapen, no? Terwijl a familie Watson is do wachti ete. Terwijl a familie Watson ay tandrape ay doen ay teke rustig. Dan nuna 20 jari, da amandis no o harwan rechtszaak die familie Watson. En de dag van vandaag zijn ze ontruimd. Easy? Dus mine pot as schuld na meneer Fernald. Mi no pot as schuld baka na mevrouw Weiders. Mi o pot as schuld na a instantie. Omdat mi taking en met taking sedert a instantie die besta na so rommel. Is dat na lektie voor rommel in je computer toch? Dat je tak je digitaliseer. Dat die printen uit baka. Sa je vini. Rommel toch? If je pot paya. Sa je kisi. Paya yung kisi toch? Maar de man is e pot paya. De may prant papaya bon dan may kis pepre. Is na po? Pero may tak ube ap tamaka na nga coronavirus. Baka dat delta virus. No. Motegi soort virus wabi. Ja? De matak delta variant. Regeringsvariant tu abinunode. Regering virus. En mine vredef taking. De man sabi tak mina kring takina kring libi. Da if no de meneer Fernald na nga mevrouw Weiders fen hypothecaire uittreksel. Je actiesref va. Maar de actiesref babaga. De man dat bij landmeter toe. En sana wat tak voor een landmeter. Want je gaat landmeters kosten betalen om een figuratieve kaart te vervaardigen. Va een landmeter o vervaardig een figuratieve kaart. Kan do no sabi da motegu no. Een landmeter o go pleeg onderzoek na domein. O go pleeg onderzoek op veld. If akon bleek uit dat kwam aanvrager den in tapuk bada man no kan me kwam voor aan man no kan vervaardig kwam figuratieve kaart bakagi wan tra aanvrager. Is je dus landmeters. De goede niet nagesproken kwam misa boom boom ding peminanga de tapa veld toe. Maar je hebt landmeters is don gewoon baka een bureau. Daar mij op een tekening. Daar maar ne lukobo daar mij bigi vervaardig wan sani wan figuratieve kaart. En dit is gebeurd met mevrouw Weiders en meneer Fernald. Want if werkelijk abe deso tak a landmeter doen rokobong, kijk hier, die figuratieve kaart van meneer Fernald. Da ala de toef de landmeter, die is bosabi. De man bosabi tak er is een aanvraag op naam van familie Watson. En er is ook een tweede aanvraag nu gekomen op naam van familie Weiders. Is het dat? Dus landmeters, en dat moet ik met tegen no mensen. Er worden spandiensten daar verleend. De you go no tak je zoekt grond de mout tak ga kijken waar vrij is. Want you op een grond van nodu in een paar euro somoro. Ja toch? You a probleem dat je zo'n pis grond je go onderzoek je aksa perceelnummer dat je gwa domein no doing. Uno doing. Mi e warsko uno doing. Want te wo doing wo opodema ay sa de na domain kantor da peroko. Fayo opodema ay, de mouteitak, meneer of mevrouw kom over een maand of 2. Te doro drape. PB sitak abusi be de 30 jari lang in vervallen. Plotseling yore een tatalang bestemming. Fos you pin you ay de si was may do activiteit dape. Saide. Fadukong. De may tek de telefoon dat de may bel de matif de ser de grond voor een appel en een ei. Dat zo de landmeter ay make de figuratieve kaart. Ja? De takruang. De wansano de integer. Sani roko naar eren gewito want hij go om money. Want dat is overduidelijk toch? Dat is overduidelijk. Uno doing. Nalik familiere. President Barry. Alasan o kon transparant. No, you take you sell middels app dat ik kan schrijven gidemang ja point grond van udu pia ba grond van udu nanga de wandat. Laat me u één ding zeggen. Me kon terug bakata palanterformance decreet. Ja.
Pe, you no musgo suku grong, you ano grondinspectie. You ne roko na domein. Dat ano you roko. Omdat in artikel 1, lid 3, schrijft duidelijk, kijk hier. De minister maakt zo nodig via een openbaar bekendmaking regelmatig bekend de gebieden waar domeingrond beschikbaar is voor toewijzing. Sama takasandat. Na ang ministeria mus bigi verkaf bigi op de grond fusor a people middels van bericht of in media takluku drape grondvrij drape wo prati circa 300 vierkante meter of 400 vierkante meter giwasma suma ap vanodu ukonja. Dat schrijft jaso. Ja? You nom go suku grong, you na eye opener if you do dati. En dat heb sa no de anono, die senyas ba. Miwa mek gebruik a grondconversie. Wet, sa de mang ay stellen vast no de man teke aan. Mi persoonlijk voorzitter voor Abos ay taki mino de voorstander. Isa saide, dis na consequentie. Dis na consequentie mensen. Om een boembigi grondbezitters, politiek man, politiek vrouw. Hij doet aanvraag die duizend hectare. Houtconcessie, landbouw, tuinbouw, noem maar op. Ja, dat zei rekenen de moet doen. De moet draaiing, want dat na grondconversie werd ook de want draaiing in eigendom. Dat de moet seren baga. Ja, de moet verkafelen, de moet serakutak de matak. Mi aksa grond die tuinbouw, of die lilitilt, of die pranksaba, die landbouw. Tamara, de man draaiing goed op eigendom. De moet verkafelen, de moet seren. Lanti no matak next moro. Terwijl, if lanti denki boom, alas ma esukwampis doti, die 500 vierkante meter minimaal. Dat is een bouwkavel. Ja toch? Een bouwkavel is minimaal. Motegu wansani kan de uno sabe nooit. Elk burger heeft recht op 5 aanvragen. Elk burger in Suriname, Adeja ook toe, heeft recht om aanvraag te doen op 5 titels. Met name 1, bebouwing en bewoning. Tuinbouw, landbouw, viertilt en visserij en industrie. Kan doen nog sabasan dati. Maar er is een maar. Indien je het verkregen grond in vervallen blijft laten, en al heb je ontsluitingskosten betaald, dan heeft de staat het recht om het terug te trekken in boezem. Wat ina ben van nou doe. Ja toch? Maar if you look at that nou, saip sa na nga de bigi parliamentariërs. Sa tek omen dusun grong. Luku yogi no. Luku yogi. Luku omen de politicis. Los fu yogi wang. Oppositie nog coalitie. Ja toch? De map omen dusun hectare grong. En de man het charing coin ontwikkeling. De man het charing pisin ontwikkeling. Want de grond sa de man abi omen 1000 hectare. Im durf jongen. Im de wan biljonair. Im de wan biljonair voor ma klaar. Alle de dusun say teki. Ja? En if a wet tak zo, dan mio tegen tak luister no. Ik ben wel voorstander als je de conversiewet aanneemt voor bebouwing en bewoning. Ja? Zij ik met tak zo. Tak was masago actie voor bouwen oso. Akantrone eigendom. Dat die wang. Als man nog maar verkafel. Nou een bouwkafel dat ik ba. Naf eng eigendom. En omdat abe so tranga vanudu. As man no sering. Ja toch. I abe tranga hetre vanudu. Jo sering? Mino denki. Dus ik ben wel voorstander als het gaat om bebouwing en bewoning. Ja. Want nou op chimpis doti. Want 300 vierkante meter tot 500 vierkante. Ano bigiere. Maar de genoeg die wan gezin voor bouw. Wan oso voor pran wan tomati. Nanga wan taya wiri nanga wan pepre. Of kweki wan chinforu. Isabi? Gisteren waren we naar de VP gestapt. Ja, na lek fasa met taki Akis Watson, de tap juridisch stafranono de. Afkati fu unu, de bezige onderzoek. If vonnis BD, va vonnis schrift uit, ja toch? Door suma a schrift uit. If ade rechtvaardig, tak de man de ontruimt, bij deze ade onrechtvaardig ba. Want as staat dien gebreken.
maafkati ogo juridisch, conform de rechterlijke macht voor luku, if a ontruiming bede geldig, if a bede rechtmatig, ja toch? Dus, nanga dati utaki, we gwa VP. Want VP no dofu tok, VP no breni tok. Alasma no dofu no breni, lek fau de jano no de metakangay, de may yere tu, de may shitu, ma de man take one step. Dami char akasen Watson go na VP. De man mekus dong vanaf 10 euro. 12 euro ten de man kombaga. De man actie unu. Ano akrup funu wambede. Niet alleen maar menspersoon en die ontruimden. Pensioenfonds bede drape. Om een groep bede. Sabem wakti ook toe. De man kon de man ko tekunen baga. De man ko actie nu sana reden. Maar 2 euro bakan na. De si vice-president e Joe Pene wagi daigwe. Fa yokar a soort handeling disi. Dat irriteert me, want ik ben niks van de vorige regering. Mino de, desondanks mino een politicus, ik laat mijn politicus geld, ik distancieer mezelf van mijn politicus geld. Want dis ego om volksbelang, ano verkiezing we doen no de. Dat if no de, je tan tegen me, dan moet ik gebruik. Moet ik gebruik van ruimte disi. Je etang tegen a volk, vorige regering. You de no de, sa je doe. Die arrogantheid die je wijst naar ons. Dat inhoud tak vorige regering ook toe. Tak ook toe no, tak na zo a vorige regering bede, dat mek me de zo toe. Dat tegen volk as aan dat top. Bigis maar leren we altijd, de splinter in andermans ogen kunnen we wel zien. Maar de bigi balk zei dwars nou visie, we doen het tak we breni en dat komt sa is de. En ik neem het kwalijk, omdat zij de. Afufa kasen, is ribina strati. Ik kom met takimi ate broedu, wis de man gers mi. Maar ik voorzitter voor mijn organisatie, mi no tololering. Ja, algemene belangen. Nagi alasma. Dat je wakagwe, dat is mijn gers you. Dat is mijn sribina strati. Vrouw nang apje sribi ondra daki, apchin daki dape. Dat je wakagwe, dat noemt men niks anders dan asociaal en arrogant. Die mag tegen me baka de vorige regering. Je moet je mond dichtmaken nu. Want je hebt het volk getoond dat jullie erger zijn. Maar desondanks, Yuna edewan fa kondre, Yuna paf kondre, Yuna abifgo. Yun cara oplossing kong. Dus de oplossing, de organisatie, gaat weer een brief schrijven naar de VP, naar de minister, wat is dat? Nou, een nieuw minister toch. En een nieuw minister is op een toeverstok toch. Pokino be abeng, ala isya geval is voor familie Watson, abe de tapatafra voor minister Pokigba. Ade tapatafra, sama na nga trasma en probleem. Maar mine bemoei na nga intern fu, abeleid voor een minister. Tak de mano mag des refi, tak de may kos des refi, mine wangoy na privé dat. Atori zei tak toen dat een nieuw minister is, de onder curatela, een man doet niks zonder toestemming voor VP en een president. Isap dat je wel. Wel, luister, laat me u één ding zeggen. Misabasaan dat die. Maar, if u kong tapa, if u tang focus tapasaan dat, ja, dat samek a grondwet van de Republiek Suriname de. Mikali Sengier. A schrift duidelijk. Je legt een eed af en je zweert het volk trouw te zijn. Ano schrifi tak je pot drape door wang president of door wang partij. Dat no schrifiere. A schrifi wat alasa luku tangawa assemblee sana ensani sa tangawa president, tangawa minister. Hoe kan je jezelf dan in curatele blijven stellen? Suma ay payu. Na volk ay payu ere. Maar dat doe je gelijk, wat de man jagi poki. Asan disi motegi yagitori fu ministers. Ano no tok. Ano no. En weet je waarom het niet nieuw is? Het is niet nieuws. Omdat we geen integere mensen daar hebben.
Mat a fout dat suke na usrefi. Mi otan taken tu, mi no tankos regering wang. Mi otan tak a fout ref de tapa volk. Omdat bigis ma leru nu, wie de kleine niet eert is de grote niet waard. En die de man be kona unu kokaru te inu kumakoisi, sa de man taki. De pchiman up next. De pchiman na ideologie. Ja toch? So de karnu pchiman. Ja toch? De pchiman na money. Wie is klein? Oten Yupching. Yupching te you de beneden de 21. Zolang you de boven de 21 ben je volwassen. No mek no ama korunu. Wat bigis ma fusrefi. Ja toch? Da if no de. You put one sandrape. Sasma ay senyu, sasma ay gi, de may payu, de may gi paket. Tramay tek wagi, kruimel. Dat me badul. Tak fadesande. Tak tidak adi udeso ete tanganu. Ya? Aferrat aredi musuh system, aferrat onderling. A racistische sentimenten die we play. Nengre no lop Hindustani, Hindustani no lop nengre ingi no lop Japanese, noem maar op. Maar apa, dat na voorgrond, dat we play lektakulo busrefi. Maar achtergrond, dat we chirus refi we libile krabu in bari. En asan dat hou op, dat bigiluko fu unus refi. Ja, mino aan pot misreflek een voorbeeld. Maar na zo ay horen. Want lukulek van me ko-optok, ay hat demang. Te amok si ingi yang panisi di si ay fet gi blakabuba. Ay hat demang, wanda demay, im luku Facebook, bepaalde ding. So Romaldo skrivi, ma accident, hebben ze de ballen om op te komen. Voor rechtvaardigen. Nooit. Achter de schermen de may barwa lolo sat, tapu na nga de sanda tu. Dat ay versterk a hypokritische handeling voor politicis, voor regeringen. Isabi? En daarom ik me want tegen luku. De case Watson is niet nieuw. Laat u op mijn familie Ramcharan. Dat strategiek ba? Aan mevrouw dat strategie. Afro het hier en daar. U absolen pe de grenspaal de ma pour de grenspaal de magis stichtingen. Terwijl de ma people die keer treksel alasani. Ringweg bijvoorbeeld. Ringweg pe mi kweki. Want mi kweki mi moto Charlesburg abede domeingrond. Plotseling atro eigendom. Plotseling Siragali, Kerpalani, noem maar op. De you schrijft af. Je tak about grondconversiewet. Dat grondconversie no bedek ba? Wat dat pebede domein? Dat plotseling atro eigendom. Maar novus iwan petawet. Danat dat iwan tegen tak ubede burki da utron burkau no tak. Kan de burkau dere. Maar mine si misref lek burkau. Maar overheid, dek va weekend overheid bij apwang president bij de nawang opening voor wang huizenbouwproject drape real estate, Pan America real estate, 36.000 euro. Dus zo sana de betaalbaar giwan sarana mas revi. Mi abif lafu info. Ja, en daarom ik met tegus ranamang. If de man beshi unu lekwan burki, ma unu wa charus ref godoro lekwan burkau, mek de man shi unu lekwan burkau, ja, da unu ref aksus refi efa de rendabel. Omen je verdien wamung. Hoe gaat? If you want buy one also, voor 36.000 euro, ja, compleet, dan verdien hooguit 10.000 SRD netto. Want je hebt bruto en dan heb je netto. If je ontvangt 10.000 netto, dan je kan paya bangi ja. Ja toch? Je man paya bangi, kan de benoa jarigba. Maar je tegen me, je roko lekwan pombediende, je roko lekwan verkoper of een verkoopster, je roko lekwan security guard, je verdient 1600, 1800, 2500. Wamung, je actieschrift, if ade rendabel, if ade mogelijk ook toe. En je jerekba, American, mek niet tegen no asan sam si dape voor real estate. Wat if mim sora foto no de suma nanga suma bes don drape. Da als je zegt dat Roger Khan erbij was, dan tegi furuk batok. Wie is Roger Khan? Suma becha Roger Khan gosroto. Asem regering di sere sabes dong. Asem regering di sas dong. Ambe na opening. Amambe di na opening ook toe.
Want er zijn archiefbeelden. Archiefbeelden ne leitok. Ah? If de man wani mika sora heersranang. Want mine taksan suma dat de man sabi. Roger kan ko moro fatuno. Roger kan ko pirede no. Ya? Ma une tak about Roger kan na afrasa yu aksi if ade halbar. If ade relevant. En if ade in bewet zo geschreven. Mek de man ko soruno. If you verdien 20, 30, 40, 50.000 omdat je etek om mijn positie zonder froko, ja, maar ja, natuurlijk, logica toch. Een goed verstand heeft niet veel nodig. Maar manga you migado, jongen. Wat to do sung, hoogheid, wamung. If je 10 uur osok ba. Dat schrijft in oma paik ba. Uur basi wan potia strati. Dat fa je paya 36.000 euro. Je paying te you kon pensioen, te you kon dede, te gado giwan kans fu kalibi baka, ti dede baka ook tu inoma bapaying. Dat fosi denki inoma do next na oso tu ause poregwe tu. Dat kapsa. If you tell me that, dan moet je instanga you. Krin takina, krin libi. Ja toch? Bigisma leren je moet niks onder stoelen en banken gaan schuiven. No so na yo nakpanya. Dat zij de mim go hemel a onderwerp dat die op. Zij de mek mim go lei. Want de mo finawan dam no tak chimang. Chimane basta da mek metaka alalis una no chimang. Wakri kri verstang. De mo finawang no mang. De enas na masa uma de drape da do kare suka na elite buurt. Ade Roger Kahn model. De Siragali model. De Kerpalani model. De Oosterling model. Noem maar op. En semana de model dat. Pede mij horen thuis. De mana de masas doen de kartel. Dan no ategi sot kartel. Want dadelijk me wan de voorzichtig. Want dadelijk je mitaki. En nou is mitaki tak wan fuhuru froiti mi. Yo te mitaki ya na mi afuhuru froiti. Ja, mo de voorzichtig. Maar wel weet ik dat ala de bigi anu dati. Ne consumar. De ma di na kartel tok. De ma bus di na kartel. Nek fa waba geval voor een familie Watson, want politici pot de man op strati. Wa masa di na posities refi. En amana MPS man. En MPS, lek fa sabi, Rusland de ina, de meken zich zorgen over. De ego oma beleid voor woningnood en zo. Hoe de bereid voor banader MPS voor zoekwang oplossing? Kijk, luister. Una volwassen, una bigisma kota de bigisma. Saide mek TV na nga radio de. Dat naf arki en luku sana ontwikkeling sa ini kondre. Saide mek kranti de vleesi. Dat naf youth say no op TV na nga radio fu lisi. Sa na kondre. Dus ino breni en ino dofu. You sap pe apreside. Rego drape ifa dego luku no. Mang muskon begi you know. Omdat hij niet meer deel in je oso, in je partij. Dan ben je ook even goed hypocriet. Ja toch? If you di na makti no de, je yere, je shi. Ia medeleven, iwan toni medeleven, go na a family drape. Go luku fa de mai libi, de man no man nyawa bung fasi sa side. Da oso broko, krosi na nga nyasan alasan de man boss go tap desman nyang. Desman no man fende pen pas trefi. Want alasan de Scots eschief. Is het toch? Sukruso tu alasan. Yusap fa de my body. Yusap fa de my nyang. Yusap fa de 1-jarig, 2-jarig kapchin sa de drape. E do no de mek mi teg you sani. Ah? Napchin security guard roko sa ad dokter ay roko. Ay fit-fiti. Na unu sa apchi ati. E chawapchin san gideman teweko. Sabi toch? En het is moeilijk om dat te doen. Omdat zij desra namang mo tegi sa we up dat nou ede mesari mami abif taking. We libi na nga gedachte aan ieder voor zichzelf God voor ons allen. Want if de man is voor NPS sa yere sa shi. Say bar na parlement. Dan makarego ifadrape to. Kung sa sen toch met recess. Dan makangore say de mek unum wakago mit demandang. Utaki mitakig ba? Anaf de meneer Fernal schuld, want migya schuld basonet. Ja toch, sumagi agrong, a instantie,
A instantie sabi tak aanvrager de ome yari na fesi. Suma me ka figuratieve kaart, suma me king, 1 landmeter. Sa roko na eet en geweten, want if abe roko na nga eer en geweten. Ama no, vervaardig ka figuratieve kaart. Te meer in a verzoekschrift sa de bomeki, en na uit de onderzoek blijkt uit dat er is daar wat gebouwd, er wonen mensen daar. If abe schrijf ik ding, er wonen honden daar, of varkens, dat desondanks die nou kan doen dat wat ze zijn leven wezen. Ja, is dat dat? Dus, uno de verplicht voor wakago met de man. De man de verplicht eigenlijk voor wakago met als slachtoffer. Want ze zijn volksvertegenwoordiger en kan de man uitdoelig dat de no sabadi van niet zie, van positie sa de vervul, maar volksvertegenwoordiger wil niks anders zeggen, of laat me zeggen, sorry, parlementariërs, tussen aanhalingstekens, wil niks anders nog steeds zeggen dan volksvertegenwoordigers. Ja? A volk pot you drape. You taking, wisi ko na nga voorkeurstemmen na democratisch. Dan a volk pot you drape. Da if a volk de no de inno tu, ay sribi na strati. Da volk mo so ka komit you no? You abipchi, ma se bipching. Midri bigip cheta apart. Da mino, mipchino tegi mi, mamo shen via televisi, of mo yere na radio of na kranti dam saptak na mipching. Mino go no? Ino bogo? Ibogo tak. If you na pa of ma yogo, wis otakru apching bede. Yogo, ma isap sana disi, dit noemt een stiefmoederlijk behandeling. En dat na een systeem, een hypocritisch systeem, ja, pede mij tak Delta variant, dis na parlementsvariant, regeringsvariant. Want mang naf actie you. Lek familie ja lek voorzitter of abosto. Mi bem kies voor jaren na motak meneer attention. Zo'n parlementariër was hier dat met tak ai. Hij of zij zijn integer geweest, ja. Maar mama tak integer. Huh? Ik begis maar leer me altijd en me want aksa samenleving. Me want sluit af. Me want aksa samenleving. Hoe recht is recht. En hoe rechtvaardig zijn de rechtvaardigen die zeggen rechtvaardig te zijn. Want dat doen parlementariërs en politici en kapitalisten. Als laatste wil ik zeggen, mensen, ik heb mijn politieke schild gedistanceerd. Mi abif puray tak kleerkas. Want if de mawashi dis like een politieke oplossing, dan ga ik ook politieke wijs moeten aanvechten. En juridisch ook. Ik ga dan alle oppositieleiders dan uitnodigen. Ook coalitieleiders, waarom is dat demande zo arrogant. Ja, maar kan de wasa dan minder sabib chi atete kan kong. De kan kong ook toe, if de wan kong. Maar deze familie hebben tot eind september, sorry. Dat baka dati na final. Dan na puur. Dat kan de umbouwen vlot gide man tapaliba. Mek de man gotang. Kan de, if lanti wan dat ook toe. Sabi? Maar ik verzoek de samenleving. Tiere. Mikaryu kong. Abose karyu kong. Fuko ondersteun you brada you sa. De ptiwan sa de drape. Fu mek de man no de entre. Me begunu na nga ala respecti sa kafasi. Bararanga sa ukong. Want tidena deng. Tamara kande unu. Bigis matak ti madbar by brong imnadef yu. Miwa sluit af. Miwa tegu unu. Ja, vrede say met u allen. Ja, en mi hoop taki utekabos ko pudismi na nga ala respecti. Metegi grantangi. Washenga basa, chopoka pesi, chopoka baka modo awasa. Modo yana gimme, modo ifutu gimme. Modo lafu, modo dashi, modo ibaka gimme. Modo na bigi, bata ike tigili. Shimi futu boli wata, awe shigili dawe modo. Dawe modo, dawe modo, dawe modo. Alade o my modo, modo. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang, yeah.
Tijd voor het nieuws, dan look op je nieuws. Cultura nyusu, pas te faz tratis respontu. Unde baniu, sa def arkina niu. Cultura nyusu, pas te faz tratis respontu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari. Ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini. Esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo begro. Be wela fu want I guess tak I go. Be corruption and a late take blow. Yeah. Be horde, gia pina follow. Be descapudi eshi jano wolo. Be te dry de ne juk yang a dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. We go diki diki, unegwa sos manen sa bigi bigi. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ai kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijs dwing. Dat hoe ka verwijs ding. Kon a beleid a probleem van volk na de stijging. Dat mek wet a mita volk voor de ta eis ding. Want hoe power ik kom a voor de koties geen ding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Kulturu nyunsu, pas te faz tratis respontu. Ude baniu, sa def arkina niu. Kulturu nyunsu, pas te faz tratis respontu.